Winkels ben hier minder vaak even als in Nederland. Hey Willem, les wel even op. Sorry Hepke. Dus, even een lastig stikje. Ja, ik kan hem haast uitspelen de game. Dus ik denk dat het even tijd wordt voor naaien. Pikmin 4 komt haast uit. Dus dat lijkt me wel een vet speeltje. Ik ben altijd wel fan dat ik de games in het hoesje haal in plaats van online. Tje, het scheelt in de opslag. Hey, zullen we eens gewoon naar de winkel? Zien dat het Pikmin al uit is? Kom. Goedemiddag. Hey. Hoi. Is Pikmin 4 al uit? Zo, voor die Shen. Die is nog net uit, hè. Die Net? komt na je week vreten, komt die. Dus als ze dan even terugkomen, dan... Voor de week vreed? Ja, Best, kom ik dan bij weer om. helemaal goed. Kijk. Na je weken. Hoi. Hoi hoi. En do Hepke, stel allemaal. Nou, wat ik dus correct vertel. Sinds ik hier dus in Nederland verhuisd ben, dan zie je dus dat als ik iets helder wil, dat ik een goed night tegen me had. Neem bijvoorbeeld die bloemenwinkel achter me. Ja, die is gewoon tussen 1 en 2 even dicht. Die winkel is nou dicht. Is ik dicht? Ik dicht. Nou is natuurlijk de vraag, waarom gaan die Fransen nou tussen de midden valt van hun werk? Dat komt, zoals je hem achter me als Shen kennen, dat ze op mij uit eten gaan. Voor Fransen is het heel normaal dat ze tussen de midden, tussen 1 en 2, even een oerke naar het terras gaan en wat eten pakken. En dan blozen net op hun werk. De matte winkel dus dicht. Wat soms zeker wel lastig maken, dan staat er op zo'n bord sieren dat het gewoon van 7:30 tot mijn 8 uur open is. Maar dan ben je tussen de midden daar. En wat zeg je dan? Hartstikke dicht. Lyon is een van de grootste steden van Frankrijk. Het is wel de tweede stad. En toch is alles dicht op snij. Dus het is de enige dag dat je als hele gezin bij elkaar werken kunnen. Ja, en dat kun je dus iedereen, dus ik meestal die in winkel ga. En daarom ben dus ik op snij winkels dicht. De binnen iets het Warkse Friesland werd van de supermarkten op snij wol dicht binnen. Maar merendeels van het dorp en steden in Friesland hadden supermarkten wol open. Het begint al heel normaal te worden in Friesland dat de winkels open binnen op snij. In Nederland hebben we zelfs keepje. Dat betekent dat de winkels jongens ook open binnen. Wat verder heel nuver is dat winkels gaan oriënteren dat ze open binnen en dicht binnen. Maar daarna is de meeste keer in Frankrijk ik heel laat. Dus ik ben wend, toen ik nog in Friesland ben, om gewoon saai zorgen te eten. Hier binnen winkels of beter zijn restaurants dicht. Onder mij 11 nachten. Ze zitten om 8 uur gaat pas de keuken open. Vanuit zo'n uur gaat het restaurant open, eindelijk om 11, 8 uur. Dan kun je pas echt eten bestellen. Dan pas kun je meestal echt eten. Dus als je naar een restaurant gaan was om 6 uur, dat kan gewoon net. Want die binnen gewoon sluiten. Tje, voor de meesten die dan wat keepje willen, kan dat vervelend wezen. Maar voor de mensen die er werken, misschien wel noffelijker. Wat vind je? Vind je hem dat de winkels minder lang open matten? Of zeg je de winkels matten extra lang open? Laat het weten in de comments.